Wij schakelen nu over naar Maastricht. Want daar is dus onofficieel is dat al van start gegaan. Zondag begint het natuurlijk echt. Mensen zijn daar al weken, zelfs maanden mee bezig om hun pakjes klaar te maken. Hun pekskes, zeggen ze daar dan in het zuiden. En in Maastricht gaan ze heel ver om het kostuum en de act te perfectioneren. Dat is mij bekend. Maar ik ga nu met iemand bellen. Die heet Sheng Motsezon. En die is helemaal klaar als het goed is. Heb ik me aan de lijn al? Oh. Ja, man, te gek. Wie doet? Wie doet, man? Wij kennen elkaar niet, hè? Nee, maar ik heb wel het gevoel dat wij op een en dezelfde golflengte zitten. Precies. Ik zei ja, Maastricht gaat ver om zijn act te perfectioneren en ook het kostuum dat erbij hoort. Ja. Wat is jouw plan deze carnaval? Nou, wij gaan optreden met Doors. Wat zeg je? Wij gaan optreden met Doors. Met Doors? In de straten van Maastricht. Nee, Doors. De Doors? Nee, niet de Doors. Er is wel ooit een keer een coverbandje geweest. Die hebben ook nummers van ons in het Engels gezongen. Dat was, die noemen zichzelf de Doors, maar het woord is eigenlijk Doors. Oh, oké. Als je in Maastricht komt vaak, dan zeg je heel vaak, je hebt Doors. Je hebt Doors. Snap je, Stefan? Ja, ik snap het. Waarschijnlijk toen jij het molsviever op je nek kreeg, toen had jij geen Doors meer. Denk ik dat je ook wel genoeg gedronken had, of niet? Precies. Ja, man. Maar goed, jullie gaan als Doors? Ja, absoluut. Ja, we gaan spelen. Jullie gaan spelen? Wij gaan liedjes spelen voor de mensen. En jullie hebben gerepeteerd vanmiddag. Daarvan hebben wij opname toegestuurd gekregen. Zullen we gewoon even een klein stukje laten horen van een van de vele nummers van jullie? Alsjeblieft, ja. Ik had gedronken en ik snap zeg Josephine. Ik had gedronken en ik wist het jaar niet wie. Die gaat me niet. Ja, dat is dus... Kijk man, dat was ik zag niet. Is niet helemaal half geloof ik, hè? We kunnen maar doen zeggen, jongens, van de keer. Dat is dus één van de nummers van Doors. Absoluut. Maar jullie hebben dus heel veel nummers opgenomen ook, videoclips erbij? Ja, absoluut. We hebben nummers Punmich, heb jij net gedraaid, hè? Punmich. En we hebben In de Meijer. In de Meijer? Ja. Blijf hangen in de Meijer. Local met nieuwe kleren. Die hebben we aan Whisky War. Hoe gaat die? Ach, zeg mich dat just een glas whisky war stond op de toog. En natuurlijk, deze is legendarisch. In de bonte storm. In de bonte storm. Ja, dit is goed. Mooi, mooi. En jullie gaan dan met de band, gaan jullie door Maastricht rijden? Op een wagen? Ja, we hebben een wagen. En die wordt momenteel geperfectioneerd. Daar hebben we wat mensen laten overvliegen. En die met lampen en fluoriserende effecten. En je hebt psychedelisch eigenlijk. Ja. Eigenlijk weed out. En jullie zijn er helemaal klaar voor? Jullie zijn fit ook? Redelijk. Ik heb vanmiddag tot bij de repetitie, dat heb ik net gehad. Dan ben ik daarna even een beetje gaan chillen. Dus ik ben momenteel niet helemaal fris met mijn Stefan. Oké, nou je hebt nog eventjes. Wat doe je trouwens in het zogenaamde dagelijkse leven? Ja, ook optreden. Hè. Heel veel optreden, maar vooral heel veel chillen. Chillen vind je, dat vind je leuk? Verreweg het leukste wat er is. En gedichten maken natuurlijk. Hè. Ja, natuurlijk. Ja, dat spreekt voor zich. Hey, ik wens je ongelooflijk veel plezier de komende dagen. Ben je erbij, Stefan, of niet? Nee. Ah. Ja, nee. En Josephine? Josephine wel, die gaat als panfluiter. Dus als iemand in Maastricht een panfluiter... Ik ben jarenlang gegaan als staatssecretaris. Dat was mijn favoriete rolletje. Maar zij gaat als panfluitiste. Ja, nou, ik koop een cd van haar, hoor. Dat is beloofd. Maar anders had ik... En ze is regelmatig gezien in de Belge. Dat bestaat toch de Belge? Ja, ja, absoluut. Daar gaan we ook spelen. We gaan overal spelen.
Hey, we gaan tot slot naar een nummer van jullie luisteren. Dat nummer is getiteld. Vraag ik even aan Josephine. Hè? Oh ja, we gaan luisteren naar Punmich nu. Ja, te gek man. Te gek. Hey, veel plezier. Hey, te gek man. Tot volgend jaar. Dag. Kom op, nu Punmich schat. Knuffel mich, nu kom toch naar mich toe. Snap ze niet dat ik zeg wo. Die beste allerschoonste vrouw. Ja, dat is wat ik zeg wo. Maar ik had gedronken en ik zag zet Josephine. Ik had gedronken en ik wist daarom niet meer. Die het Marie. Stop! Kom op, nu Punmich schat. Knuffel mich, nu kom toch naar mich toe. Snapt ze niet dat ik zeg wo. Die beste allerschoonste vrouw. Ja, dat is wat ik zeg wo. Maar ik had gedronken en ik zag seks Josephine. Ik had gedronken en ik wist daarom niet meer. Die het Marie. Ik had gedronken en ik zag seks Josephine. Ik had gedronken en ik wist daarom niet meer. Die het Marie. Wat was jouw staat vandaag?